Ja, het had natuurlijk beter gekund. Ik win altijd graag en als dat niet lukt is dat wel jammer. Maar langs de andere kant had ik voor de cross een heel raar gevoel op die parcours. Het lukte niet gewoon om de goede lijnen te vinden. En ik ben blij dat het uiteindelijk in de koers toch nog gelukt is. En toen het beter begon te gaan, in de finale schot ik nog goed vooruit. Dus ik eindig gewoon mijn goed gevoel. Maar een uitslag is niet geen wat ik had gehoopt natuurlijk. Het is mijn eigen fout dat ik te laat in gang geschoten ben. Ja, ik heb in het verleden ook nooit echt goed gereden op een frozen ondergrond. En nu was het eigenlijk al zodanig lang geleden dat we daarmee te maken kregen. Dat ik iets te veel zekerheid inbouwde. En, ik was iets te veel aan het denken aan wat nog moet komen. En ik had geen zin in valpartijen. En ja, dat mocht je niet meer rondfietsen met dat idee, want dan gaat overal te veel inhouden.